De natuur. De natuur is een set van drie plekken ver buiten de stad. Namelijk de onderwaterwereld, de bos- en lommerrijke gebieden en de bergen. De twee voornaamste inwoners van de natuur zijn de plant en het dier. Planten zijn de rustige van het stel. Ze houden vooral van samen rietselen. Behalve gezellig is rietselen ook heel gezond. Daarom kunnen sommige planten wel 1000 jaar oud worden. Ouder dan bijvoorbeeld Gandalf of Mick Jagger. Dieren zijn de levendigste van het stel. Dieren zijn vaak wollig, gezellig, dikkig en doen de raarste dingen. Nu wordt u misschien enthousiast en wilt u zelf ook wel eens naar die natuur. Maar let op, de natuur is ontzettend slecht bereikbaar. Zo is er meestal geen vliegveld of station, zijn de wegen zeer beroerd en staat van alles in de weg. En als je er eenmaal bent en lekker bezig gaat, verdwijnt de natuur vaak weer. De natuur is zodoende bijna op. Mensen die van de natuur houden zijn praktisch altijd onderweg. Ze lopen in feite een beetje achter de feiten aan en kunnen de natuurpracht vaak enkel van afstand naturen. Een etymologisch verband lijkt hier niet uitgesloten. De natuur. Danend, maar gezellig.